Besok man. Zet hem hier neer. Bisa ikan gitu. Als hulle hand op de familie. Ik kan maar in een pakjes als ik een pokken wat ik zeg van ik los het. Dat zegt ja. Is goed. Dat zegt ja. Goed zeg, ik zeg al als ik zeg. Laat het groot maken. Zeg, ik zeg al als ik zeg. Ik zeg maar hey, no contrato, no comprar para ser as fora belum bayar. Dah. Maar ik ga met poppen, maar ik heb het ook gekregen. Ja. En dan, zo heb ik het. Als je dan komt het allemaal goed. Annie Sepo. En die Annie is een beetje op ja. Je maakt het dus kan je niet. Hij is er samen. Hij is er. Wanneer zal ik dus voor recht op ons het En wat is ik kan die antwoorden zien. Ik sta maar zie je die antwoorden. Ik pak daar, het is hier. Daar. Naast het klinken. Het klinken. En wat maakt ze? Ik vroeg aan jou, dus wat? Dan kom je in het, dat weet ik niet. Nee, ik kan het zeker nog aan doen. Jo, aan. Ik ga wel praten, zeggen dat ik zeg. Hij wordt even hard, te zeggen. Heel veel zelf is het. Hij vraagt dat ik hem met omkijken. En hij vertelde mij van mij om goed te praten. Ik omkijken. Ja. En Annie in die geval. Ik wil van wat ik ja, hij zei aan Annie in die geval. Ja, joh, maar je is zo goed. Wat heb je van die in Brek? Oh, daar is toch een. Bij de 6 maanden. Daar hadden we nog iets even. Maar dat weet ik wil gezegd niet of je het graag leert. Dat is het ook wat Gaan jullie maar even gezegd dat je kamer kan niet 6 maanden toestaan. als aan 6 maanden, 6 maanden. 6 maanden doen. En dan blijf je een vermomming. Doe maar als je dat. Doe bouwen. Kom maak met iets. Als ik, ja, ik kan zo koken te willen. Zij is wel graden en mee koken.
Jou gee my tip nie sekret man. Jare, hoekom het jy nou weer gezien sekret? Sino ka naman may tingin eh. Kaya si mama nila lang sila. Nagtiro ko sa dito. Hindi rin na. Parang tao. Pasok ang train. Parang tao. Extra Brian. Brian. Lalo kita sa kameraan. Extra mo. Ate Ani. Yes. Siyempre. Ya karon bakal o crowd. Ya, MP. Ano ito ang easy do it. So right doon. Ja. En dat is net. Waar die gasten niet bij is. Alles uit de Johanna. Het alles over de Johanna gezegd. En waarom zeg je dat het in kas? Dat is wel wat. Sorry dat is. Ja, ze paar schoenen van mij is er weer. Hulle lyk soos kloks. Met die denim Hij is goed daarom niet eens. met die denim strips. Ek weet nie hoe hulle nog daar is. Aan Want hy wil net aan ek sê maar aan nie. En ander groepe nie ongeveer. Right, where did I am? Ik weet. Ja, dus dat is Let me. This is Tapi kalau besar, coba bagus. Out the pasti. Ayo bukan, kamu udah kari dia. Aliyah. Ikan kalok kan. Sige ko kung Mana di ada memang juga. Orang an tiba ini. Right? An yang berapa mai ini? Musim lagi. yeah. Ya. Orang sekolah, orang yang berada komen saya, itu ya. Anda I said the golden sun. out of the house. Bakit ka nalamag-lamag? I don't know. I did. Extra comes. Pero bakit? Ano ito po? Bakit? Ayun ka, Bel. Keso. Ang practice. Keso na. Ang alam. Okay, guys, dito sudah. Okay, igual ko na. Guys, dito sudah. Hindi man understand om ide. Nasingit ka. Eh, sabi nga. Sabi. Tu bela for mundo. This bela is out. Guys, it's Buddha. That's the Buddha. Get at the center. And dahil anak yun na ba dahil anak ka